Ja, een heel goede middag dames en heren. Vandaag zijn we in Boxmeer bij MSD Animal Health en spreken we met Peter Jans voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Ik ben verantwoordelijk voor Research and Development IT binnen het bedrijf. En als MSD Animal Health ontwikkelen wij veterinaire geneesmiddelen. Dus dat zijn geneesmiddelen voor dieren. Dat kunnen farmaceutische geneesmiddelen zijn, maar ook biologische geneesmiddelen zoals vaccins. En ook steeds vaker technologische producten die bijdragen aan dierenwelzijn en de welzijn van hun verzorgers. Onze klanten die bestaan uit dierenartsen, dus een groot aantal dierenartsen, maar ook boeren. En ook steeds meer particulieren die bijvoorbeeld huisdieren hebben. Wat is dan de reden waarom jullie als bedrijf deelnemen aan deze challenge? Ja, wij zijn erg enthousiast over deelnemen aan deze challenge, omdat wij zo in contact kunnen komen met een brede range aan studenten, die dus ook weer heel veel ideeën hebben over hoe wij mogelijk dierenwelzijn kunnen verbeteren. Wat voor insteek hoopt u dat de studenten zullen aankomen? Ja, nou ik heb al stiekem gekeken naar wat ideeën in het portal. Ik hoop dat de studenten zich zullen focussen op diergeneeskunde specifiek. Dus ook echt nadenken wat kunnen wij doen om dierenwelzijn te verbeteren. En daarnaast hoop ik dat ze het ook met heel veel energie en passie doen. Dus ik hoop ook een stuk energie terug te zien. Zodat als we ideeën hebben en we kunnen daar samen op doorbouwen, dat we ook misschien op kunnen trekken om die ideeën te realiseren. Zou u ze nog iets willen meegeven vanuit uw persoonlijke ervaringen? Ja, wat wij hier zien is dat het hebben van ideeën is in principe, zou je kunnen zeggen, relatief eenvoudig. De uitdaging zit vaak in het realiseren van die ideeën, waarvoor toch wel een lange adem nodig is. Dus de energie en passie die nodig is om de ideeën te realiseren is van essentieel belang. Er wordt wel eens gezegd dat innovatie 1% inspiratie is en 99% transpiratie. En dat geloof ik ook echt. Dus je moet een lange adem hebben. En daarnaast is het erg belangrijk om tijdens de ontwikkeling van je idee en het realiseren van je idee ook de klant echt centraal te stellen. Word niet verliefd op je idee zelf, maar word verliefd op het klantprobleem en probeer dat op te lossen.